Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De valkoelen. Achter de flat der Marieke haar paken wennet luidt de polen. Het is een stukje roegloon met bjemmen en struiken dat de bijen heerlijk watje kennen. Pier en Marieke hadden er een hut maken van planken en stikken boord. Een dwarke van een oud keukenkastje zit voor de ingang. Zo kunnen ze de hut echt dicht waan als ze uitboten binnen. Op een dag ontdekken ze wat vreemds. Hé Marieke, maar Sjen, Wat is er? het dwarken is er voorbij. Zit het iepen? Nee, het is hier al los. Ze hebben het er voorbij squat, show maar. Ze? Waar binnen ze? Ja, dat weet ik echt net. Maar hier had ik gewoon West en die had er ons zitten. Ah, wat flauw. Wat doet het nou? Ze had er echt in West. Kies wel, Sjen. Wat een rotzooi. En daar, mijn Sjen. Daar had ze wat opskreun. Op die planken. Maar wat staat daar? Kun je het lezen? Een stomme hut. Een stomme hut. Wat bedoelen ze daarmee? Dat ze zelf stom binnen. Ze kunnen net eens goed schreeuwen. Maar waar kun je nou westen? Ik denk, een vijand. Een vijand? Haar stomme vijand. Elke een had vijanden. Ze binnen gewoon jaloers gepust, denk ik. En daarom bespioneer je ze us. Ja, maar dan nog eens uw hut nog net te vernielen. Stom. Wat doen we nou? Ik zet die doorden wel weer voor. Ik kind wel meidje, maar dan moet ik al even een hammer ha. En als ze dan wegkomen? Wist wat? We meidje een valkoelen. Hier, varre door. Een geheime koelen die is net schenkist. Maar waar het bij de hut komt, die valt erin. En dan? Nou, dan worden ze bang en naaien ze wel uit. Denk je dat echt? Zeker weten. Kom mee, misschien kunnen we van je een paken wel een hammer en een skepper krijgen. Marieke haar paken wen het gelukkig dichtbij. Ze hadden wel vaker wat liend. Paken vindt het prachtig dat de band er een mooi boadje op bepalen. Hij komt er ook wel eens te zien als ze daar dwaande binnen. En nou Triët had dat er vijand binnen. Nou zullen alle middags wel even over de palen kuieren om te zien of er de vijand ook betraapje kan. Op Paken keer ze rekkenje. En daarom liet het graag zijn hammer en zijn skeppen uit. Nou doe maar weer. Ik ken het meer. Het is ik haast. Je hebt genoeg, sa. Nog een paar skeppen. En dan stop je wijd dicht. Zie je domme vers wat takken en lange snielen en sa. Oké. Als Marieke weerom komt met een erem vol takken en bladen en gees, dan stapt Pier krek daar het gat uit. Het is wel een meter jip. Een prachtige valkoelen, vlak voor de deur van de hut. Sa. Nou alles mooi bestopje. Eerst de takken erover. Hoe moet wij nou zelfs in de hut komen? Gewoon om de koelen heen herinneren. Alleen wij weten wat we wol en wat we net erin kunnen. En jou me nog maar wat gas. Zo, dit ligt het mooi. En hier nog wat bladen. Ja, oh, machtig. Ze is juist er neer weer van. Hé, Pier. En dan gaan wij haast in de hut te zitten. Hoe zo? Wacht je op een vijand? Spannend. Vijand vangen. Maar de vijand komt als wij er net binnen. Hoe is dat? Dat is altijd zo. Daarom hebben we ook krek de valkoelen maken. Hé, wat jammer nou. Dan weten we nog net waar de vijand is. Dan wacht je maar. We brengen eerst de skep en de hamer even waarom de paken. En dan gaan we hier mooi weer heen. Dan kunnen we zien wat er in je west had. Misschien komen ze nachts wel. Nachts? Ja, waarom net? Dat wist nooit mijn vijand. Kom dan maar. In je nachtje geduld. Spannend.